politie, ja, dan horen we toch dit, toch dat. Agenda knasje vol, te weinig spas en lol. Met snipperdag hou ik geen zwart op met gehad. Mijn baan die is best leuk, wil ze niet kwijt. Maar dat werken kost wel heel veel vrije tijd. En geef de euro aan, dan is alles van de baan. Nou even nee, want we vieren vastelavond hier bij ons. Nou even nee, dus we smieten lekker alle, ja, alle ramen los. Nou even nee, weer zitten hier ons Limburg op de kop, dus zeg weer nou even nee, bel ons nog die dag maar op. Louis is nog vlug, maar wel een beetje druk. Als hij begint te moelen, heeft ze pech gehad. Toen Christen volle lach, ja zelfs ongevraagd. Dan doet de dichte oren best het echt wel zat. En denkt ze bij zichzelf, ik moet nu gaan. Anders krijg ik voor de op toch niets gedaan. Houd mij niet aan de kant, moet gaan blijken in de hand. Nou even nee, want we vieren vastelavond hier bij ons. Nou even nee, dus we smieten lekker alle, ja, alle ramen los. Nou even nee, we zitten hier als Limburg op de kop, dus zeg weer nou even nee, bel ons nog die dag maar op. Hoe snel is 80 jaar, steed altijd voor de klaar. De jaren gaan wel tellen, maar het vult nog met. Het wel goeie zin, schud geren druk je in. Vooral met vastelavond, wie toch eerder weet. En komt een dag dat Petrus verwacht, dan left Nel gans op en heeft ze zich bedacht.